Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij een Aan Tafel Bij van Omroep Zeeuws-Vlaanderen. En we zitten in het gezellige Axel in Bar Salut. Maar we gaan het over een ander gezellig plaatsje hebben. Emmadorp. Moeten we altijd wel een stukje voor rijden, maar ze zijn buitengewoon. En zo heet ook een evenement dat jullie gaan organiseren. Emmadorp buitengewoon. En wie organiseren dat dan? Een hele groep mensen, maar ik heb 2 gasten die daar van alles over kunnen vertellen. Gina Poppen, ja, bekend, berucht van het café natuurlijk. En Lineke Keizer van het Zeeuwse Landschap. Welkom. Dankjewel. Buitengewoon. Emmadorp buitengewoon. Ja, ik vind eigenlijk al buitengewoon om daar te komen. Want bent u er nog niet geweest? Zeker doen. Wat maakt Emmadorp zo buitengewoon? Ja, Emmadorp is altijd al gewoon geweest. En Ja, het is zo klein, buiten. hè? Het is zo klein, maar het is zit van heel alles. speciaal. Emmadorp is altijd al een speciale plaats geweest en er zal altijd een speciale plaats blijven. Ja. Mensen komen eigenlijk altijd naar Emmadorp. Ja, want Ook speciaal naar Emmadorp. En Emmadorp, bedoel, hè, we hebben heel veel kleine buurtschappen, dorpjes, gehuchten in heel Zeeuws-Vlaanderen. En je merkt daar toch een speciale chemie dat mensen bindt. Maar bij jullie is dat bedrijvigheid. Ja, misschien komt dat ook wel uit de oude havengeschiedenis. Hè? Vroeger was het een haventje met heel veel bedrijvigheid. Alles wat daar omheen gebeurt. Ja, het haventje is er helaas niet meer, maar die bedrijvigheid is nog zeker wel aanwezig. Ja, want of het nou om een café gaat of zelf bier brouwen of recreatie. En het zit er allemaal. Loonbedrijven. Het zit van alles. Ja, er zit van alles. Er zit van alles. En jullie proberen dat ook echt te bundelen naar Tezamen. een evenement. Ja. Samen Ja. met het Zeeuws landschap. Want ja, jullie hebben natuurlijk in je achtertuin het Verdronken Land liggen. Ja. Beter kun je het niet hebben, hè. Dat is prachtig, hè. Het is een geweldig gebied. Trekt natuurlijk heel veel mensen ieder jaar. En dan natuurlijk ook dat mooie uitzichtpunt wat er gerealiseerd is. Dat is Dijkhuis. Het Dijkhuis, Dat is van de bewoners, hè. Ja, het is van de bewoners. Het is van de bewoners van Emmadorp. Het Dijkhuis. Ja. Ook om iets. Ik zie gewoon een stukje trots ook. Ja, hè? dat is het Ja, het is ook Dat is echt het trots ook. op Ja. Emmadorp. Ja. Dat is geweldig. Heel trots op Emmadorp. En hoe zijn jullie dan ertoe gekomen om dat er meimarkten zijn en jaarmarkten? Dat zie je toch in grotere plaatsen. Maar Emmadorp heeft hoeveel brievenbussen? Een stuk of Toch 30, 35, Ja, zoiets. 35. Ja, nee, dat Moet je lang folderen hoor. Ja, dan moet je En hij al een krantenwijk hebt, dan ga je niet veel verdienen. Nee. Maar als ik hier dan kijk, hè, een dag voor jong en oud met ambachten, streekproducten, allerlei demonstraties, ambiance en gezelligheid natuurlijk. Zoveel activiteiten voor zo'n klein gerechtje. Hoe komen jullie op dat idee om zoiets op te zetten? Nou ja, 3 jaar geleden is het voor het eerst maximaal gekomen. En dat zou een evenement zijn dat om de 5 jaar zou plaatsvinden. Dat was heel groot, want dat was ook heel de Koninginnenstraat en dat was een heel groot succes. Van de eerste keer, bam, bats, succes. Maar om dat om de 5 jaar te doen, vonden een paar ondernemers dat toch jammer. Dan ben je heel die vibe kwijt. Dus Ja, want het voelde zo goed. Ja. En iedereen werd er blij van. En de mensen, en die verwachten dan niet dat ze bij 5 jaar terug kunnen komen. Die verwachten dat ze volgend jaar We gaan kunnen door. trekken. Ja, En vandaar dat we... Dus wij dachten, we gaan het niet laten versloffen. Nee. We pakken het op met We pakken een het paar op. mensen. En Ja, het enthousiasme wat jullie hebben, dat werd dus gedeeld ook. ja. Zeker. Met hoeveel mensen organiseren jullie zoiets? Als je zegt van we komen eens bij 1, elkaar. 2, 3, 4 zeker. Hè? Ja. De brouwerij, de B&B, het voedselbos, het café, het bezoekerscentrum. Ja. En zijn die ook allemaal open? Ik hoor voedsel,
bos bijvoorbeeld. Dan kan je ook op zo'n dag alles... Ja, de bedoeling is bezoeken? dat je met vanuit Emmadorp met de zonnetrein, want het is wel een paar kilometertjes, naar het voedselbos kunt gaan om daar te kijken. Dus en zo proberen we alles aan elkaar te verbinden. Ja. Leuk. En Ze hebben ook nog een open tafel bij het voedselbos, 's avonds. Ja. Een krijg je echt- biologische... Het aanschuiven. Ja, een aanschuiven Ja. diner. Ja. Dus dat wordt echt wel samen gedragen. Ja. En het thema dit jaar is natuur. Ja, hoe kan het ook anders? Ja. Met zaaftingen in je achtertuin. Dat is waar. Maar ja, ook een hoop industrie. Ja. Ja, Dus die dat is toch die zie- het doel. Maar bij de achtermuur. Emmadorp ligt aan het verdronken land, Land, hè? hè? Ja, niet aan de haven. Ja. Nee. Ja. Dus, maar ja, Saftingen kan je niet zomaar in natuurlijk, hè? Nee, dat is lastig. Je hebt het plankierpad, daar kun je wel vrij op. En we maken een verbinding van het bezoekerscentrum met een mooie natuurmarkt over de parkeerplaats naar het dijkhuis toe. En daar staan ook weer een paar natuurondernemers, de goede Ja. doelen, hè? De Steltkluut. Goede doelen en de Met vogels. verrekijkers kun je ook een beetje rond naar de vogels kijken. Maar je kunt daar ook gewoon het plankierpad lopen. Dus het kan wel. Er is ook goede nog een doelen. demonstratie van het jaar met de uilen en uilen, roofvogels. Is er? Zijn Eigenlijk allemaal heel veel ik zeg, attracties. ik hoorde goede doelen, ondernemers. Dan komt altijd het heikele punt. Wat kost dat? Maar Costa, Quanta Costa. Ja, want tegenwoordig, je kan wel zeggen ik heb een leuk idee, maar er komt altijd nog veel meer Ja. bij kijken. Ja. Kijk, ik ben de creatieveling die dat alles opzoekt en googelt. En dan kom ik uit bij de kramen googelen, de oldtimers googelen, de brokanten googelen. Maar dan kom ik uit op de activiteiten en dat is Toch veel geld. En als je dus met 33 echt brievenbussen kan je niet... heel veel geld. Dus heel veel geld. En dan denk je van, parkeren even, dat is misschien volgend jaar. Ja, dan kan je voor parkeren. Dan kan je... Nee, maar- Het is gratis parkeren of moet je ook nog betalen voor parkeren? Nou, we zetten er een carnavalsvereniging. Vorig jaar op, dus- hebben we de carnavalsvereniging bij de ingang van de Ja. parkeerplaats gezet. Een weiland waar Met iedereen een kon vrije parkeren. bijdrage Met een vrije volgens mij. bijdrage. Oh, En wat kijk, ze ja. wat ze ophaalden, mochten ze ook voor hun... Voor de carnaval. Ja, want het moet wel allemaal georganiseerd worden. De mensen moeten mooi kunnen parkeren. Hè? Ja. Maar ook daar moet je dus bij Maar dat is bij ook een stilstaan. samenwerking, hè? Dan, Ja. En de mensen moeten omgeleid worden, daar kun je parkeren. Ze moeten netjes begeleid worden. De andere kant van de straat mag je niet parkeren. Er moeten weer parkeerborden, de veiligheid. Dus we proberen ook wel een beetje te kijken van, goh, hoe Wie kun wil je... er meedoen? Ja, precies. En Ja. hoe kun je dat dan lokaal nog versterken? Ja, dus als iedereen een steentje bijdraagt, Ja. dan wordt er iets heel moois neergezet. Ja. En ik zag op de achterkant een heel modern QR-code. Alleen al voor Nederlandse banken, ja, dat is Europa, dat werkt nog niet. Soms zijn er nee. toch grenzen. Maar de rekeningnummer staat erop. Dus een Belg of iemand die komt, die kan Geen gewoon op... probleem, Geen hè. probleem. Dat Kun lossen je we op. gewoon op het rekeningnummer. Op rekening. En we zijn met alle kleintjes... wie het klein niet is het groot niet weer. Dan komt er, als er voldoende Ja, dan komt er meer. dan kan je Dan kunnen we meer. Dan kan je meer en kan je Kunnen volgend we jaar meer. misschien Ja. ook weer uitpakken. Ik heb echt al leuke dingen. Ja, aan haar brein ligt het niet. Hè? Nee, ach, Volgens mij stroomt We dat hebben- over het van stroomt over. creativiteit. Met de andere ondernemers hebben we af en toe zoiets van, Gina, kalm. Er komen al leuke dingen. Hoor. Ja, maar De Zeeuwse Vliegerclub die komt al. Vliegen. Een club. hebben we wind ook geregeld? Of is dat dus bij Emmadorp altijd Een nog goed? meer- Ja, dat moet bijna wel lukken. Een mega vos kan hier helemaal niet binnen. Kijk eens aan. Ja, en om Reinhard haar de geld Vos. binnen te halen heb je zelfs een tombola bij jou in het café. Ja, dat is enveloppen trekken. Lekker Altijd oude, prijs. altijd prijs. Altijd prijs. Ja. Alleen Ja. daarvoor zou je eigenlijk nu al een keertje langs moeten Dat is toch moeten buiten gaan. gewoon. Dat is echt Buitengewoon. buitengewoon. Hè? Ja. Dat is echt, je stroomt over van energie en van ideeën dus. Dus dat Emmadorp, dat kan alleen maar groeien, zo'n hele activiteit wat dat betreft. Ja. Maar we kunnen niet zonder elkaar. Nee. We moeten het... Allee, we Ja, maar doen dat het maakt met elkaar. Emmadorp dus heel En ook- speciaal. Ja. Dat Ja. je dus met elkaar Ja. zoveel kunt Ja. organiseren. Ja. En dat ook zo mooi weet te doen. Heb je Ja. dan ook iemand die het mooie weer regelt?
Ja. Nou, we hebben bij het Zeeuws Landschap wel een weerman, maar ik denk... Nee, ja, dat is erg belangrijk. Soms durf ik wel iets te zeggen, want een mens krijgt wat hij verdient. Dus Vorig dat heb ik wel jaar zien. hadden we over de 30 graden, dus dat was Ja, weer een dat beetje... was iets te warm. Maar ja, Het eerste jaar was magnifiek weer, kost niet beter zijn. Dat Augustus, dus... we zien me wel. Het is natuurlijk, ja, je regen, ja, je kunt... Maar als je naar het weer moet kijken, dan moet je niks doen. Nee, het is toch buiten. Het is buiten gewoon. Het is buiten gewoon, dus het is gewoon buiten, het is gewoon buiten. Ja, Ja. het is gewoon buiten. Ja. En we rekenen een beetje op ons energieveld, dat boven hem maar doorpangt. Kijk, want ja, dat is toch die chemie of energie die in of rond Emma doorpangt, dat zo die vibe geeft om te ondernemen, om te organiseren, met elkaar er iets moois van te maken. Die zoeken sponsors. Als iemand zegt van, ik wil wel geld doneren, maar ik wil zelf niet staan, verkeer regelen of weet ik veel wat, van harte welkom. En als er nou een ondernemer is die zegt, ja maar, ik vind het wel leuk om met mijn, weet ik veel watjes, daar een kraampje te bemannen. Ja hoor. Die kunnen ook, als het binnen het dingen past, hè. Binnen het dingen. En wat is we hebben een soort natuurmarkt. Met verenigingen ook. Je hebt streekproducten. Je hebt de oldtimers. De auto's, de tractoren. Daar zetten we de brokanten bij. oude Dat ambachten. kan de ambachten. Zoals de mannen kijken naar de tractoren en de auto's, dan kunnen die vrouwen brokanten. Oh, Gina! Dan kunnen die vrouwen weer dat is al brokanten gewoon doen. bevestigd. Daar zijn we helemaal op tegen. Dames, wij gaan allemaal naar de oldtimers kijken. Ja, per se. Nee, maar we hebben ook oude ambachten, zoals het Zoutzieden. We hebben de archeologiewerkgroep uit Hulst. oké, Die de komen laten Zoutzieden. zien hoe vroeger in Safding het zout gewonnen uit werd. het turf wat daar gevonden werd in Safding. Of nog steeds, want af en toe zie je dat komen er natuurlijk brokken nog voorbij drijven, in brokken voorbij drijven. Ja, maar die gaan dat dus uit- laten zien hoe ze dat vroeger deden. Dus Dat is super interessant. dan heb je ook weer een linkje met die natuur. Met die natuur. Dus inderdaad, als een ondernemer wil staan, moet dat wel wij spreken niet met gsm's gaan staan of zo. Nee, En ook geen tennissokken en t-shirtjes. nee. Wandelsokken. Wel, Kan het. brokanten. Zelfgebreide wandelsokken. Ja, zelfgemaakt. Ja, sorry, ik ga er niet aan beginnen. Nee, ik ben nooit verder gekomen als pannenlappen. Dus u hoeft mij niet te verwachten met die... daar wel op de markt om te kijken, maar... Maar we hebben wel, het liefst wel een linkje met het thema. Aan de andere kant willen we ook wel dat iedereen zijn handel kan doen. Dus geen 6 kraampjes met sokken. 1 kraampje met sokken, 1 kraampje met wellicht zout of met de granen. Het is heel Voor de belangrijk. inwendige mens wordt ook gezorgd, denk ik. Ja, het is ook heel belangrijk. Wij kijken echt dat de kramen op plaatsen staan dat iedereen goed kan verkopen. Dat is belangrijk. Het zijn niet voor niks ondernemers, hè? Ik herken de ondernemer hierin ook en weer. ik vind dat is heel belangrijk. Ja. Je gunt iedereen een boterham. Ja. En er is inderdaad aan inwendige mensen gedacht. Ja. Nou, je kunt natuurlijk bij het café terecht. Je kunt bij de brouwerij terecht. Maar er zijn ook wat lokale ondernemers die een foodtruck hebben. Of die lokaal voedselproducenten die aanwezig zijn om wat lekkers te serveren. Ja, Dus. zoals we alleen aan het bier gaan zitten, dan komt het natuurlijk ook niet goed. Nee, daar hoort op zijn minst... Je kan beter op de fiets komen. een goede hamburger of een goede hotdog bij. En we hebben nog een hoop verrassingen ook. En we gaan eigenlijk ook, moeten we ook niet. We hebben echt nog We moeten veel eigenlijk gewoon ook verrassingen. niet alles verklappen, hè? Nee. Kan natuurlijk mensen, als je wel nieuwsgierig bent, dan kan je natuurlijk altijd wel op internet gaan Ons volgen op Facebook. zoeken. Op Facebook. Ik zou eigenlijk gewoon zeggen, mensen moeten gewoon die datum in hun agenda gaan zetten. Van 12 uur tot 6 uur. Dus nou, niet altijd. Je kan nog makkelijk op de fiets komen. Want dat is natuurlijk ook wel, als we het over natuur hebben, is Heel duurzaam. het is en duurzaam. Ja. Sorry voor de carnavalsvereniging, want we hoeven geen auto te parkeren. Maar het is natuurlijk een heel prachtig gebied om naartoe te fietsen. Ja. En dan moet iedereen gewoon komen. gewoon gezellig gaan doen. 10 augustus. Dat valt precies nog laatste week van de zomervakantie.
Ja, Dus stop de was van de vakantie in de wasmachine en kom dan naar Emmadorp, zou ik gewoon zeggen. We moeten gewoon buiten gewoon gaan genieten daar in Emmadorp. Ik vind het enthousiasme van jullie verschrikkelijk aanstekelijk. En ik hoop dat ieder thuis ook zo enthousiast van bent geworden. En dat we dan allemaal op die fiets... Auto mag ook. De auto mag ook. Auto mag ook. Voor de carnaval. Ja. Voor de carnaval. Ja, gaan stappen en naar Emmadorp buitengewoon gaan genieten. Want als het aan deze creatieve geest ligt, dan komt er nog veel meer bij als dat we hier besproken hebben. Graag tot de volgende keer bij Aan Tafel Bij. Dag.